Daar komt hij. Goeiedag mensen, leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Vandaag gaan we de Hobbywing die op de X01 zit, die gaan we verplaatsen naar de XZT. Zodra ik hem in elkaar heb, dan ga ik er gelijk een stukje mee rijden. Want ja, ik heb er zo lang niet mee gereden, dus ik heb er wel echt wel heel veel zin in. Ik wil het met jullie ook nog over twee andere dingen hebben. Dat gaat over een Telegram account met hobbyisten. En over een festivalterrein wat ik vandaag bezocht heb. Ik ben sinds een halfjaartje denk ik lid van een Telegram account. Een kanaal waar allemaal hobbyisten bij elkaar komen. Een stuk of 130 momenteel. Daar delen ze hun ervaringen mee. En dat gaat van auto's tot boten, vliegtuigen, drones, noem het maar op. Ja, dat is heel erg interessant. Dus mocht je ergens altijd tegenaan lopen of iets, dan kun je die vraag hier altijd stellen. Want er zijn genoeg mensen die hier ook ervaring mee hebben. Of aanpassingen, ja, noem het maar op. Is altijd handig. En het leukste nog aan een Telegram account is dat iedereen hun eigen beelden deelt. Wat ze die dag meegemaakt hebben. Het is nou in de winter, dus het is al iets rustiger nou, merk ik wel. Maar van de zomer er komen natuurlijk wel weer heel veel beelden. Dus lijkt het jou leuk om hier aan te melden? Ik zal een linkje hieronder in de beschrijving bijvoegen. Dus dan kun je via Marktplaats, zo ben ik erachter gekomen. Ja, daar kun je naar die persoon een berichtje sturen en die stuurt jou door naar deze Telegram account. Weet je wat ik doe? Ik doe gewoon 1 keer in de maand, doe ik gewoon een aantal video's van deze Telegram account. Doe ik hier plaatsen, dan zien jullie ook wat daar gebeurt en dan mocht je altijd nog daarbij aansluiten. Vandaag ben ik ook op een festivalterrein wezen kijken. Dit is een terrein in Breda waar vroeger de suikerfabriek heeft gestaan. Dat hebben ze helemaal afgebroken. Dat is een heel groot open terrein. Op een klein gedeelte daarvan worden ook wel eens festivals gehouden. Daar kunnen maximaal 300 personen in terecht. En ja, bij mij was de vraagstelling toen destijds, want ik ken iemand die daar wel eens rondloopt, om daar misschien op het terrein een keertje te gaan rijden. Maar wat nog gaver zou zijn, is dat hier op dit terrein een event zou zijn met RC-auto's of drones of vliegtuigen. Of dat er standjes komen met nieuwe RC-auto's of vliegtuigen, ja, noem maar op. Nou, ik ga nu de motor uit de X01 halen en hopelijk gaat de pinion gear er makkelijk af. Misschien moet ik hem wel eraf slijpen, maar ja, dan zal het maar zo zijn. Nou, hier hebben we de X01. Dan gaan we alles er weer uittrekken. Ik heb wel wat uit moeten boren, maar ja, de motor is nog heel. Maar ik moet hier wel een nieuw plaatje dan volgende keer voor bestellen. De gear zit erop, de speurgear. Ik ben voor de 50 tand speurgear gegaan. Deze is gehardstaal. En dan ga ik een pinion gear ook erop zetten van gehardstaal. En dit keer voor een 30 tands. Ik ga voor de 30 tands pinion, omdat de motor nou gewoon mooi vlak blijft op de motormount. Dus dan zit er geen speling tussen. Dus mocht ik wat harder gaan rijden of heftiger situaties, dan blijft in ieder geval de motor gewoon op zijn plek. De ESC zit er weer op. De aan- en uitschakelaar heb ik hier weer gemonteerd. En zoals jullie zien heb ik de ventilator er nou tussenuit gelaten. Die heb ik er gewoon afgelaten voor voorlopig, want de nieuwe ventilator komt er toch op. Het is buiten toch heel koud, dus dat moet geen probleem zijn. Nu nog even de gearkoffer erop zetten. Ik wil nog alleen de verfveun eventjes hierop zetten, zodat de Loctite misschien iets sneller kan drogen. En dan ja, gaan we zo meteen maar rijden. Nou, daar staat hij dan. Ik heb de GPS-meter ook weer erop gezet. Ik wou in eerste instantie eigenlijk offroad gaan rijden, alleen ja, dat is best wel een stukje rijden. Het begint al een beetje schemerig te worden. Dus nou gewoon weer de bekende speedrun locatie. Ik heb de pinion gear ook net gelijmd natuurlijk, of gelijmd met Loctite vastgemaakt. Dat is nu 2 uurtjes geleden. Dus ik denk niet dat hij nog echt volledig uitgehard is. Dat duurt normaal wel iets langer. Dus de kans dat hij loskomt, dat is natuurlijk ook wel heel groot. En ik heb ook 1 band moeten lijmen, dat is ook dus 2 uur geleden. Ja, die zit misschien wel vast, maar ook een grote kans dat hij ook loskomt. Nou, hij staat aan. Laten we eerst even een meting doen en dan kunnen we daarna eventjes een paar rondjes rijden. Ben benieuwd.
Nou, dat is de eerste run. Dan komt hij. Nou, dat was maximaal. Stop. Read. 90 km per uur. Nou, een beetje gaan spelen maar hier. Blijft lastig om te filmen en te sturen tegelijk. En ik moet ook nog opletten dat ik mezelf niet aanrijd. En dat ik ook geen andere mensen aanrijd natuurlijk. Ik heb nu mijn punch level op 5 gezet. Dus dat is eigenlijk gewoon normaal. Die kan ik nog tot 9 zetten, maar dit is eigenlijk wel voldoende voor nu. Dus even kijken naar mijn band. Zoals je ziet, dat witte, dat is de lijm. Die is al goed uitgehaald, zie ik al. Dus die komt denk ik niet meer los. En hopen dat de gears het vol gaan houden. Dit is wel een hele andere auto als die ik een paar keer heb laten zien natuurlijk. Maar goed, dit is qua prijscategorie ook wel een ander soort auto. En zeker met deze combo erop. Dan is het wel een heel stuk duurder natuurlijk. Maar het gaat erom dat je er maar plezier in hebt. En een hobby mag eenmaal gewoon geld kosten, vind ik. Ik vind de XRT echt wel zeker één van mijn favorieten hoor. Want er zit zoveel power in en hij is zo stabiel op de weg. Ook al is hij gewoon helemaal standaard. Is hij ook nog steeds gewoon gewoon een super snelle auto. Maar de Hobbywing zelf vind ik wel dat hij een stuk stabieler rijdt of zo. Of ja, hoe moet je dat noemen? Ja, ik denk dat ik het controleerbaar moet noemen. Je kunt ook super langzaam mee rijden, dus dat wil ook echt wel zeggen van, dat je echt controle over hebt. Zou het gaaf zijn als je bij een event of zo met een XRT zou kunnen rijden. Een paar schansen erbij, of een modderbadje. Nou, ondanks dat het niet offroad was, vond ik het toch wel eigenlijk wel weer fijn om met de XRT te rijden. En blij dat de banden niet geklapt zijn of dat de pinion gear los is gekomen. Deze maand groeien mijn abonnees best wel hard in één keer, heb ik in de gaten. Dat is eigenlijk wel leuk. Maar jullie moeten in ieder geval niet vergeten dat bij de 200 abonnees, dan wil ik de goedkope drone die ik ooit gekocht had, die wil ik dus gaan weggeven. Dus zodra we dan 200 abonnees hebben, dan ga ik een soort van loting doen, denk ik, of zoiets. Voor de volgende keer wil ik nog graag een auto gaan bouwen. Want een van de abonnees, Nick, die liet ook wel weten dat hij de bouwprojecten ook wel heel erg leuk vond om te zien. Dus misschien ook nog een bouwpakketje. Ik weet niet of jullie een suggestie hebben. Ik dacht zelf om weer een Tamiya TT02 te gaan bouwen. Leek me wel leuk. Of ja, misschien dat jullie iets anders kunnen bedenken. Dan laat het mij maar weten. En voor de volgende keer gaan we zeker nog een keer offroad rijden. En misschien neem ik meer van mijn auto's mee. En dan, dat is ook al lang geleden in ieder geval.
Ik heb ook aankomende week vakantie, dus, dus ik heb tijd zat dan. Voor nu weer bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Yes! Down, down, down.